lieve elfenvrienden. Ik was even verzonken in dit boek over namen. Wanneer er een kindje wordt geboren, hebben de moeder en vader goed nagedacht over een leuke naam die ze aan hem of haar willen geven. Bij elfen is de traditie dat elfenbaby's naar hun grootouders worden genoemd. Jullie vragen waarschijnlijk wel af hoe dat gaat. Wel, ik zal jullie tonen hoe. Mijn naam is Kelin en mijn grootouders heten Keerla en Lindir. Hun grootouders heten dan weer Kena en Duralin. Hebben jullie al door hoe het werkt? Het eerste deel van mijn naam is Ke en dat komt van Keerla, mijn grootmoeder. Het tweede deel Lin komt van mijn grootvader Lindor. Als je die twee samenvoegt, krijg je dus Kelin. Ikzelf ben heel blij met die naam, want hij past perfect bij mij. Jullie kunnen altijd proberen om met de namen van jullie grootouders een nieuwe naam te maken, zoals wij elfen dat doen. De leukste namen mag je dan altijd delen. Veel plezier ermee!